Het is niet zo moeilijk. Een lintje doorknippen is al gebeurd. Maar om een ruimte te creëren waar Oekraïense vluchtelingen kunnen, ja, eigenlijk lekker bezig zijn. Roos Pijneman, ja, jij hebt dat mee samen gerealiseerd volgens mij. Ja, dat klopt. Voorheen was dit een winkelruimte waar de vluchtelingen aankwamen en nieuwe spullen konden verkrijgen. Maar na de loop van het jaar hebben we gemerkt dat daar steeds minder behoefte aan was. Omdat ook steeds meer mensen begonnen met werken. En dachten we dat het ideale ruimte zou zijn om ontmoetingen te creëren. Maar hoe krijg je dat dan voor elkaar? Want er staan een heleboel spulletjes. Even voor de mensen thuis. Wat hebben jullie bijvoorbeeld in die ontmoetingsruimte staan? We hebben een aantal tafels staan. Een biljarttafel, een pingpongtafel en er is ook een barbershoek. En dan kunnen ze lekker met z'n allen, de mannen, vrouwen, jongens en meisjes die hier zitten, lekker eventjes ontspannen. Ja, klopt. En het is ook bedoeld voor de mensen die buiten de opvang wonen in gastgezinnen, zodat ze zich wel kunnen vermaken ook met hun eigen volk. Ja, dat betekent wel dat jullie dan regelmatig dus openingstijden hebben hier. Ja, klopt. We gaan beginnen op woensdagochtend en vrijdagochtend en zaterdagavond en zondagavond. En dan kunnen er ook wat games gespeeld worden, bijvoorbeeld op een groot scherm? Wij hebben wel bordspelletjes gekocht en ze kunnen op het grote scherm films kijken. Ja. Maar het is wel lastig, want hoe ga je dan communiceren met die mensen, het Oekraïens? Want we hebben zojuist gehoord dat het toch een hele lastige taal is. Ja, het is een hele lastige taal. Gelukkig hebben we veel mensen die ook steeds meer Engels en Nederlands beginnen te leren door de taallessen die we hier ook geven. Eigenlijk is dat wel mooi dat je toch iets kunt betekenen voor eigenlijk nieuwe Nederlanders. Ja, zeker weten. En het is ook mede mogelijk gemaakt door Driessen Groep. En dat is ook wel belangrijk. Ja, zeker weten. Want zonder hun hebben we het ook niet kunnen realiseren. Was die schaar nou een beetje bot bij het knippen van het lintje? Of het lintje was een beetje sterk. Maar je bent blij dat je dit hebt kunnen realiseren. En nou op naar een mooie tijd. En ja, hopelijk duurt het niet te lang. Hè? Want het mag eigenlijk niet zo lang meer duren. Want het is triest dat die mensen hier moeten bivakeren. Ja, het is zeker niet fijn voor ze. Maar ik ben blij dat we hier iets mee kunnen aanbieden. Zodat ze even hun gedachten ergens anders op kunnen zetten. En nu genieten van die Oekraïense versnaperingen. Ja, zeker. Zag er goed uit.